De eerste keer dat hier zag het hier niet in de goot. Ze kwam voor het eerst op zijn pad bij familie en man. Ze was aantrekkelijk spannend, een nieuwe geloof die hem onbekend was. En net daarom viel ze belaterlijk in de smaken. Ze leerde haar kennen en ze deelde direct waar raken klappen met alleen voor hem, maar ze had het wadden. En trouwens, ze maanden stonden erachter allemaal op woorden. Ze verliefd in haar karakter en te romen dat ze onder voorzag. In de groep allemaal zaten ze welke heren onder poep en wouden ze proeven. De tijd ligt voorbij te zoeven, om een keer was stil jaren bezeten. En bleef hij zoen dat de ruisjes ze de eerste keer gaf. De ontspanning en de kracht voor het bedrijf was stresserende gedaan. Na die 5 minuten pure ontspanning en relaxatie. Dan zat al jaren vast in de lastige situatie dat die bijna niet meer zonder haar kost. De relatie was voor hem op het moment van de dag een volle rotatie. Nu zat nu op het punt dat hij kwam tot de constatatie dat hij tien nooit niet meer ging kunnen lossen. Het was een automatisatie voor de dagen te starten en haar aanwezigheid te leven zonder tinnen was nu al lang een verleden. Tidia Nico. Nico is verliefd op tinnen, is verliefd op de route naartoe en op de routine. Zij is de enige waar dat hij aan peest. 24/7 blijft ze bij zijn bereik. Tinnen is het eerste dat hij ziet in de dag en het laatste dat hij vastpakt voordat hij gaat maken. Zij is de enige waar dat hij aan peest. 24/7 blijft ze bij zijn bereik. Tinnen is het eerste dat hij ziet in de dag en het laatste dat hij vastpakt voordat hij gaat maken. De eerste keer dat hij hier zag was hij niet heel overtuigd, maar er mag er pas duidelijk bij meerdere gebruik. Nico is verliefd op Tinnen, is volledig bezeten. Is verslaafd, is gewend van veel geld als het te spenderen. Maar hoe langer hoe meer is hij er duivels omringd. Er is hij staan dat hij niet bij Tinnen wil zien, maar dat is tijdelijk. 5 minuten later is Hank, is de duivel weggezeten. Zit de gaar op de bank, wat te chillen. Like vroeger zijn al jaren een band. Hij niet als om ook uit haar brein, dus bedoort hij zijn angst. Daar redeneert hij niet meer over de gevaren ze kan. Hem alles afpakken, maar dat is dan maar later gepland. Dus blijft hij bezig. Elke dag in de buurt, ze weet de juiste plein te raar. Like acupunctuur, maar haar aanwezigheid dat ook zijn gevaar. Op zijn conditie, hij had de nieuwste die hem lijkt, maar blijft dat ervan. Hier wordt er klaar aan betaald. Maar steek het op wat anders, want het laatste dat hij wil zijn levensstijl moet veranderen. En essence is de juiste maar een blok aan zijn been. Maar ze zetten zich gedaan en van ze komt tot zijn teen. Nico is verliefd op Tinnen, volledig bezeten. Is verslaafd, nu kun je meer zonder haar in zijn leven. Maar de liefde is niet wederzijds. Is verloren, want in essence is Tinnen en staat voor hem te vermoorden. En Tinnen had ook vriendin, een space stiekem voor te voefelen. En misschien met wie anders tot te begin, maar dat is meestal geen avance. Achter 3 dagen zonder haar krijgt hij sowieso een nieuwe kans. En dan kan Nico niet veel anders dan te zwijgen, want Tinnen blijft er pijlen op zijn zwakke plekken rijden. Dus Nico blijft verliefd op Tinnen, is verliefd op de route naartoe en op de routine. Zij is de enige waar dat hij aan peest. 24/7 blijft ze bij zijn bereik. Tinnen is het eerste dat hij ziet in de dag en het laatste dat hij vastpakt voordat hij gaat maken. Zij is de enige waar dat hij aan peest. 24/7 blijft ze bij zijn bereik. Tinnen is het eerste dat hij ziet in de dag en het laatste dat hij vastpakt voordat hij gaat maken.